Dat verhinderde rieders en toers naar taskogers die half inkwamen, had de slopershamer zijn werkdingen. Van de ingang en de kantoren de boppen is net volle meer oer. Een maandelijks is de vernijbouw uiteenzet en de werkzaamheden rinnen als pland. De planning is dat we dit jaar een nieuwe schaatsvloer hebben, een nieuwe technische installatie. Maar ook dat de ruwbouw van het gehele nieuwe Tialf er staat. Dus dat aan de buitenkant, zoals hierachter, wordt nu gesloopt. Maar dadelijk zie je de tweede verdieping er al bovenop zitten en de gevel hangt ervoor. Aan de boetenkant worden de contouren van het nieuwe Tialf zo stadig onzichtbaar. Zo is de fundering te zien van de nieuwe skill om het oude stadion heen. Binnen bleven alleen de tribunes intact, de rest keert op een scheppen. Je leidt op 15 oktober de nieuwe ijsvlier. Dat wordt best wel spannend, want de oude ijsvloer was supersnel. Dat hebben we gezien het laatste jaar. En hij kan zich vanaf eind van dit jaar gaan bewijzen. Onze ijsmeester Beert Boomsma zit daar bovenop. En die is samen met de aannemer aan het kijken of het aangelegd wordt volgens plan. En die plannen zijn dus gebaseerd op de goede eigenschappen van de oude vloer. Dan kan het dus weer rieden worden. Het nieuwe Tialf, dat dik 50 miljoen euro kost, moet nog wel opgebouwd worden. Dat lijkt het goed te komen als zit de bouwer Ballas Nedam op dit stuit in Zwierwaar. Vorig jaar zomer zagen we het gebeuren met Ballas Nedam met negatieve cijfers, met dalende beurskoersen. En hebben we zoveel mogelijk onze maatregelen genomen. Dat is zoveel mogelijk zekerheid bij Tialf houden. En het ziet er nog naar uit dat aan het eind van de week het goede bericht komt. Dat ze ook op concernniveau het weer vlot hebben. En dan halen we september 2016 en dat is onze inzet. Goed en ik, Tialf betellen de bouwer pas als het werk klaar is.